Doe je lijkt een beetje op een Ghostbuster zo. Ja, inderdaad. Voordat de patiënt binnenkomt, trekt de tandarts met wat hulp de chirurgische jas aan en hij zet een masker op waarin de lucht wordt gezuiverd. De materialen kun je ontsmetten en opnieuw gebruiken en hoef je dus niet weg te gooien. Ik heb een artikel gelezen in een Duitse krant. Een collega in Duitsland heeft dat via haar man kennis gemaakt met deze apparaat. Die zijn geschikt voor farmaceutische bedrijven. Die werken met de virus en bacteriën en zo. Om te voorkomen dat bij de behandeling druppeltjes in de lucht komen, houdt de patiënt een soort stofzuiger vast. Verder hangt er plexiglas in de praktijk en bij binnenkomst stap je op deze mat. Die mensen moeten eerst daarop treden, want dan wordt praktisch die virus gedood, dan mag naar binnen. Dan blijft onze praktijk helemaal schoon. Voor zover bekend is Alex de eerste tandarts in Westland die op deze manier werkt. Hoe lang blijft deze situatie zo? Ik neem aan 2-3 jaar. Helaas.